Welkom bij een razendsnelle geschiedenis van Zuid-Afrika. Het is nog steeds een hoop geschiedenis met veel verschillende spelers, dus het moet allemaal heel snel, want we hebben niet veel tijd. Gelukkig hebben we 7 delen. Dit is deel 6 over een nieuwe staat met een diverse bevolking en racistische regels. Na de oorlog tussen de Britten en de boeren zegt de British Empire: jullie horen nog wel bij ons, maar voortaan moet je jezelf maar lekker besturen. En dus wordt in het zuidelijkste deel van het continent de Unie van Zuid-Afrika gesticht. Met eigen grondwet, eigen premier, alles. Er wonen 4 miljoen Afrikanen, 500.000 kleurlingen, 150.000 Indiërs en iets meer dan 1 miljoen witte, die zichzelf nog altijd de baas vinden. Ze voelen zichzelf extra tof dankzij een nieuwe ideologie die ze racisme noemen. Met hun ideeën over rasleer op zak kan de witte bevolking zonder problemen regels bedenken om wit en zwart gescheiden te houden. Afrikaanse volken mogen alleen nog maar op beperkte reservaten wonen, want al het goede land houden de witte natuurlijk lekker zelf. Maar op de reservaten komen veel Afrikanen nauwelijks rond. En dus trekken ze naar snel groeiende steden zoals Johannesburg, op zoek naar werk. Ook daar moeten de groepen gescheiden leven. In het centrum werken zwart en wit, in de voorsteden woont wit en werkt zwart in de bediening. En waar zwart dan woont, zoekt ze zelf maar lekker uit. En dus belanden ze op informele locaties buiten de stad. Vaak in geïmproviseerde golfplaatwoningen en zonder algemene voorzieningen. Toch ontstaan daar levendige gemeenschappen en informele industrieën. Maar aan je lot overgelaten worden als tweederangsburger is niet chill. En dus gaat de niet-witte bevolking zich organiseren in clubjes die voor hun recht opkomen. De witte bevolking vindt ondertussen dat er meer moet gebeuren om de zuiverheid van hun ras te beschermen. En te zorgen dat ze de baas blijven. En dus gaan ze vanaf 1948 hun racistische regels nog verder aanscherpen. En verzinnen ze een trendingnaam voor al die regels. Hashtag apartheid. Stemrecht voor de zwarte, Indiërs en kleurlingen? Nee dank. Gemengde huwelijken? Eeuw, mag niet meer. Openbare faciliteiten voor zwart en wit? Laten we dat maar scheiden. En weet je wat? Alle niet-witte groepen mogen voortaan alleen nog in aangewezen gebieden wonen. Oh ja, en er valt nog een besluit. Zuid-Afrika hoort voortaan niet meer bij de British Empire. Houdoe.